Nou, in Weert wordt het hopelijk een hele mooie avond waarbij ik de mensen kan verrassen met nieuwe klanken op de harp. Maar ook gemixt waarschijnlijk met herkenbare klanken. Ik zal een mix spelen van muziek van Philip Glass, Ludovico Einaudi, Erik Satie, Nino Rota, Arnold, Jacob ter Veldhuis. Nou, er komt van alles langs, ook een improvisatie. Ik ga er ook tussendoor een beetje bij praten, maar deze keer niet al te lang, want ik wil ook de muziek voornamelijk voor zichzelf laten spreken. Bijvoorbeeld muziek van Philip Glass. En dit is muziek van Einaudi. De muziek die ik ga spelen op de harp, die spreekt volgens mij heel erg tot de verbeelding. Het is ook voor het gedeelte muziek die in films is gebruikt. Vandaar ook de titel Scènes. Daarnaast heb ik gezocht naar een mooie spanningsboog door de hele voorstelling toe. Ja, ik zit toch in theaters, dus er zit voor mij een soort theatraal element in. Waarbij ik niet zozeer heel veel praat, maar ook heel veel de muziek voor zichzelf het verhaal laat vertellen. Maar zoek ik ook binnen de harp het repertoire naar vernieuwende klanken en buiten het repertoire door bewerkingen te maken van composities die voor andere instrumenten zijn geschreven. En dat is ontzettend spannend, want je verdiept je daarbij ook in een andere klankwereld. Bijvoorbeeld minimal music, wat ik met Philip Glass heb ontdekt. Just remember. Just remember. Just remember. It's the heart. Just remember. Love means never having to say you're sorry. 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 Nou, mijn doel met het spelen is om mensen te kunnen ontroeren en te verrijken met mijn muziek. Dat allerliefst. En ja, bij de concerten hoop ik dat die interactie zowel in de muziek als bij bepaalde praatjes te voelen is. En dat het publiek naar huis gaat met het gevoel van nu heb ik iets bijzonders meegemaakt. Dan ben ik heel erg gelukkig. Nou, muziek is er om te delen en daarom hoop ik ook dat er veel mensen in de zaal zullen zitten in Weert. Ik hoop dat u ook komt, 12 maart in het Munttheater in Weert. Hopelijk tot dan. En dan kan je het dus echt helemaal donker laten zijn op het eind. Als ik niks meer, Ja, dat is prima. En dan moet ik ook mijn iPad uitzetten. Zo. Is dat nog iets?